Terwijl de gemeente en het waterschap ruzie maken, zakken de achtertuintjes van Vlissingers een watergang in en Vlaamse kritiek op een Zeeuwse omleidingsroute. Maar er gebeurde meer deze week. Een overzicht. Zo'n 40 kinderen wachten op een plekje in een pleeggezin in Zeeland. In heel Nederland gaat het om 900 kinderen die op de wachtlijst staan. En de aantallen lopen op. Terwijl de Zeeuwse jeugdzorgorganisatie Juvent pleegzorg juist ziet als een van de mooiste vormen van jeugdzorg. En dat zeggen ook pleegouders Laura en Arjan. Dit is de slaapkamer van onze pleegdochter. Zij kwam bij ons wonen toen ze 6 weken oud was. Ze kan niet lopen, weinig woordjes. En daarom hebben we de aanpassingen zoals de staattafel, bubbelbuis, lekker rustig te worden en een aangepast bedje. 6 jaar is het meisje en ze woont praktisch al haar hele leven bij Laura en Arjan. Ze hebben zelf 4 kinderen en zijn speciaal verhuisd voor hun pleegdochter. Het nieuwe huis is rolstoelproof en de pleegouders slapen beneden bij het meisje in de buurt. Ze hebben alle keuzes met liefde gemaakt. Wij houden gewoon heel veel van kinderen. En ik moet zeggen, maar daar kwam ik eigenlijk later pas achter dat als ik zeg maar terugkijk naar mijn gezin van herkomst, waar ik vandaan kom, dat wij ook altijd, onze deur stond altijd open voor mensen die wat meer zorg nodig hadden of die hier en daar vastliepen. Vanuit Juvent kwam de vraag van, willen jullie langer voor haar zorgen? Daar denk je dan met elkaar als gezin over na. Niet wetend dat het... Wat is lang, hè? Wat is lang. Hè, dat het een heel intensief traject gaat worden. Maar in de loop van de jaren zijn we heel blij dat we voor haar kunnen zorgen. We genieten elke dag van haar. Het gaat in pleegzorg vaak om kwetsbare kinderen uit lastige thuissituaties. Vandaar ook dat de naam van de pleegdochter hier in deze reportage niet genoemd wordt. Op dit moment staan er 40 kinderen uit heel Zeeland op de wachtlijst. De jeugdzorgorganisatie Juvent is dus ook erg hard op zoek naar nieuwe pleegouders. Natuurlijk maken we ons daar zorgen om, want voor ieder kind zou je het liefst 2 of 3 pleeggezinnen hebben, waardoor je heel goed kunt kiezen wat het optimale plekje is voor dit kind. Was het maar zo eenvoudig dat we hebben een gezin en we hebben een kind, dus we hebben een oplossing. Ja, zo eenvoudig werkt het helaas niet. Ook misstanden in de pleegzorg, zoals recent in Vlaardingen waar een meisje mishandeld werd in een pleeggezin, maken het er niet makkelijker op. Hoewel het in Zeeland juist leidde tot iets moois. Wat we merken is, na aanleiding van de negatieve publiciteit, is dat er wel meer mensen zich melden van, goh, wij zouden toch wel willen kijken of we daar iets in kunnen doen. Dus we merken wel een kleine toename in het aantal mensen wat bijvoorbeeld voor een infosessie zich wil inschrijven. Dus dat is wel positief eigenlijk. Dat is absoluut positief. Wij leerden vooral dat je zo blij kan zijn als een kind een blijk van herkenning gaat geven. Na een half jaar, 3/4 jaar. Hè, dat ze haar handjes gaat bewegen. Dat ze naar je gaat lachen. Dat het niet makkelijk is het super waardevol, zeg maar, om een kind een kans te geven, zeg maar. En om iets van jouw rijkdom, overvloed, hoe noem je dat, te kunnen delen. Hè? Gewoon je liefde te delen. De gemeente Middelburg heeft ernstig verwijtbaar gehandeld rondom het ontslag van hun gemeentesecretaris. De gemeente moet de gewezen secretaris nu een schadevergoeding betalen die tot in de tonnen kan oplopen. Aart van der Brink werd vorig jaar geschorst omdat hij volgens de gemeente na een reorganisatie te wil zijn eigen gang zou gaan. De gemeente wilde hem vervolgens definitief ontslaan, maar Van den Brink vocht dat ontslag aan. Gemeentesecretaris Aart van den Brink en burgemeester en wethouder troffen elkaar vorige maand voor de Middelburgse kantonrechter. Van den Brink pikte het niet dat hij met onmiddellijke ingang was geschorst. Dat resulteerde volgens hem in gespeculeer over mogelijk grensoverschrijdend gedrag. En dat terwijl hij het naar eigen zeggen alleen had opgenomen voor zijn ambtenarenkorps. Dat het zwaar te voortduren zou hebben door een overambitieus college. Het ging vooral over de waardering, het respect dat het college voor de ambtelijke organisatie en de medewerkers heeft. Dat was niet voldoende? Dat was niet voldoende. Ik vond het mijn taak om daarop te wijzen. En dat is natuurlijk niet leuk om te horen voor een college als dat bij herhaling gebeurt. En dat zorgt ook best voor wrijving. Volgens Van den Brink kreeg hij in al die jaren in Middelburg alleen maar goede beoordelingen.
Meningsverschillen met het zittende college zouden in korte tijd zijn geëscaleerd. Daarover staat weinig op papier, gaf burgemeester van Maastricht toe. Je begint niet meteen met elkaar brieven en functioneringsgesprekken te houden. Het is overigens niet zo dat er helemaal niets op papier stond. Hè. Het is wel degelijk zo dat wethouders, ook de heer Van der Brink, een aantal keren ook op papier hebben aangegeven dat dingen niet de goede kant op gingen, dat ze zich grote zorgen maakten. En nou ja, vandaag is ook betoogd dat dat gewoon naast neer is gelegd. Dat was vorige maand, maar zojuist is het oordeel van de kantonrechter binnengekomen. En ja, dat ligt er niet om. De gemeente Middelburg krijgt een enorme draai om zijn oren. Het ontslag van de gemeentesecretaris deugde niet. Er is sprake van ernstig verwijtbaar handelen door de gemeente. En daardoor moet Middelburg de gemeentesecretaris een vergoeding aanbieden. Ja, die kan oplopen tot ruim 6 ton als hij voor zijn pensioen geen andere baan vindt. De kantonrechter biedt de gemeente zelfs aan. Je kan ook binnen 14 dagen het ontslagverzoek intrekken, zodat Van der Brink weer gewoon aan het werk kan. En burgemeester Yvonne van Maastricht sluit dat laatste uit. Wat betekent dat de gemeente die schadevergoeding moet gaan betalen. En vrijwel alle oppositiepartijen in de Middelburgse gemeenteraad hebben opheldering gevraagd over het arbeidsconflict en de kosten die daarbij nu komen kijken. Een aantal bewoners van de Vlissingse wijk Rozenburg is het slachtoffer van een ruzie tussen het waterschap Scheldestromen en de gemeente Vlissingen. Terwijl de beide overheden naar elkaar wijzen, breken de achtertuintjes van de bewoners steeds verder af. Ja, hier is het probleem. Dit is de kade die helemaal uit zijn voegen gaat vanaf dit punt. En zo die kant op ook helemaal kapot is. En de gevolgen voor de tuin zie je hier. Die is helemaal die was helemaal plat en die is helemaal schuin naar beneden. Helemaal weggezakt. De kadewand is eigendom van het waterschap Scheldestromen. En logica schrijft dan voor dat die ook voor het onderhoud zou moeten zorgen. Maar het waterschap en de gemeente Vlissingen maken ruzie over de kosten van het onderhoud in het gebied van de gemeente. Het waterschap zegt, de gemeente wil met ons geen brede overeenkomst sluiten in de samenwerking. En zolang de gemeente dat niet wil, gaan wij ook niet met ze in gesprek, waarover dan ook. Scheldestromen heeft met alle gemeenten in Zeeland een afspraak over die kosten, maar niet met Vlissingen. En dus neemt niemand de verantwoordelijkheid voor de ellende van Inge en haar buren. Ze wijzen naar elkaar. En voor ons natuurlijk het probleem dat dit niet ons eigendom is. Dus we kunnen alleen maar kijken hoe het erger wordt. Ja, je bent machteloos eigenlijk, hè? Ja, wat ik net zeg, je kan niks doen. En je maakt je zorgen over welke verzakkingen er nog meer komen. Verderop ook in de tuin, richting het huis. Niet alleen hier zijn mensen de dupe van de ruzie tussen het waterschap en de gemeente Vlissingen. Een stukje verder, aan de Schuitvaartgracht, zitten bewoners al jarenlang in de stank, omdat de beide overheden er niet uitkomen wie wat moet betalen voor het onderhoud. En net als in de Schuitvaartgracht wordt de situatie hier in Rozenburg er niet beter op. Het waterschap schat dat de reparatie van de wand nu enkele tienduizenden euro's kost, maar dat het kan oplopen tot 150.000 of meer. Het wordt steeds duurder, de schade wordt groter en uiteindelijk wordt het op de burger verhaald. Jullie hebben ook aangeboden van nou laat ons het dan maar opknappen. Ja, daar hebben we het wel over gehad, maar dat mag niet. We hadden graag aan de bestuurders 1 op 1 in een interview gevraagd waarom het oplossen van deze problemen ondergeschikt lijkt aan de ruzie tussen de beide overheden. Maar en de gemeente Vlissingen en het waterschap beperken zich tot een schriftelijke reactie. Ja, dat is natuurlijk ook niet zo netjes, want dat wil ook zeggen dat ze natuurlijk eigenlijk geen beter verhaal hebben dan wat we net zeggen. Hoewel Vlissingen in een reactie laat weten dat men ervan uitgaat eruit te komen, lijkt het waterschap vast te willen houden aan de afspraken zoals die waren. Gezien dat de kosten voor de aanpak van de kademuren alleen maar oplopen op deze manier, schiet niemand daar iets mee op. De bewoners van Rozenburg en rond de Schuitvaartgracht al helemaal niet. Het nieuws dat de oostbuis van de Westerschelde-tunnel volgend jaar voor 4 maanden dicht gaat, heeft ook onze zuiderburen bereikt. Een grote ondernemersvereniging is niet blij met een van de omleidingsroutes, die over de ring van Antwerpen, wat tot meer verkeer daar gaat leiden. En daarom woede en frustratie bij onze zuiderburen. De Vlaamse Kamer van Koophandel, de VOCA, is woest. Wat mij vooral stoort is dat er geen enkel overleg geweest is tussen Nederland en Vlaanderen. Volgens gedeputeerde Harry van der Maas is dat overleg er wel degelijk geweest.
Laat ik allereerst zeggen dat ik zeker begrip heb voor de reacties die vanuit Vlaanderen komen. Tegelijkertijd, er is al een paar maanden geleden contact gelegd, niet alleen met de Vlaamse overheden en ook met het Vlaamse verkeerscentrum. Dus er is wel overleg geweest. VOCA gaat daar niet in mee. Dus er is dringend behoefte in het kader van goed nabuurschap van een overleg en te zien, is dat nodig? 2, hoe kan dat met het minste impact gerealiseerd worden? Want die impact is volgens de Belgen groot. Rondom de ring van Antwerpen vinden al veel werkzaamheden plaats. En als daar dan ook nog extra Nederlands verkeer bij komt, zorgt dat volgens VOCA voor totale verkeerschaos. Dit is totaal onbegrijpelijk dat men in Zeeland dit doet. We zien de Nederlanders als groot-Nederlanders zeer graag komen. Maar men moet toch op een elementair respect en goed nabuurschap, als men rond infrastructuur werkt, handelen. Het signaal wat ze afgeven van wij kunnen eigenlijk qua capaciteit het niet hebben dat er nog veel meer verkeer vanuit Zeeland over Antwerpen komt. Kijk, dat begrijp ik heel erg goed. Dus ik zie het ook meer dat ze een stevig signaal afgeven waar wij natuurlijk niet omheen kunnen. Op 1 maart hakt de provincie de knoop door en wordt duidelijk of er een beroep wordt gedaan op de Antwerpse wegen. Ik vind het zelf een hele moeilijke beslissing. Je voelt je verantwoordelijk voor de bereikbaarheid in Zeeland. En tegelijkertijd voel je ook, welk besluit je ook neemt, je raakt daar mensen mee. En dat betekent dus dat het van ons allemaal een offer zal vragen. Het is het grootste, maar ook meest beladen oorlogsarchief van Nederland. Het Centraal Archief Bijzondere Rechtspleging. Het archief met daarin documenten over mensen die verdacht werden van collaboratie met de Duitse bezetter is vanaf maandag ook in het Zeeuws Archief digitaal te doorzoeken. Dat betekent dat je niet langer naar Den Haag moet om de stukken in te zien. In de oorlogsjaren hebben veel Zeeuwen samengewerkt met de nazi's. Na de bevrijding zijn al die grote en kleine collaborateurs onderzocht en berecht. Het archief met alle processtukken is nu 80 jaar na de oorlog voor familieleden en voor onderzoekers openbaar. Dat is een archief waar dossiers in zitten van mensen die na de Tweede Wereldoorlog werden verdacht van collaboratie met de Duitse bezetter. Die dossiers die zijn gevormd, die variëren heel erg. Van alleen een onderzoek of tot rechtsvervolging. En dat is, er zitten getuigenverklaringen in, er kunnen dagboekfragmenten in zitten, soms een foto en verslagen van de rechtbank. Het is een archief met heel gevoelige informatie. In veel families is jarenlang gezwegen. Het stigma fouten in de oorlog achtervolgt mensen tot op de dag van vandaag. Er zijn daarom nog heel veel vragen. Wat deed die grootouder in de oorlog en die oudoom precies? En wie heeft de onderduikers bij ons in het dorp verraden? Met de openstelling van dit archief komen de antwoorden op al die vragen nu los. Nou, als je op zoek bent naar meer informatie over je familie, als je weet dat er verhalen zijn, maar niet precies weet wat er gebeurd is, dan kan het zijn dat je hier meer informatie vindt. En dat kan natuurlijk heel erg fijn zijn om te weten wat er in jouw familie is gebeurd, wat er zich heeft afgespeeld, of in jouw straat of dorp. Op 2 beveiligde computers in het Zeeuws Archief kan een deel van de stukken worden ingezien. Niet iedereen kan erin grasduinen, enkel familieleden en onderzoekers krijgen toestemming. Maaike Doornbos zoekt op haar achternaam en vertelt. Een procesverbaal, een stuk van een advocaat. Dus het is wel lastig om... je krijgt een eerste verhaaltje, een dossier van wie het is. En dan een uittreksel van wat je kan lezen. Oh, iemand moet terechtstaan voor het tribunaal. Het is heel interessant. Ik word er wel nieuwsgierig van. Ja, ik zou graag verder willen kijken. Dat een groot deel van het oorlogsarchief nu in Middelburg is te doorzoeken, is te danken aan een unieke samenwerking met het Nationaal Archief in Den Haag. Het is heel bijzonder dat dat hier nu kan, vanaf half februari. Het is echt een kans voor mensen die niet naar Den Haag kunnen om hier scans in te zien. Dus heel fijn. Er is heel veel animo om in de dossiers te kijken. De aanvragen lopen binnen hier bij het Zeeuws Archief in Middelburg. Maar hier is niet alles te zien, alleen het deel van het archief dat al is gedigitaliseerd. Voor alle andere dossiers moeten mensen toch naar Den Haag, naar het Nationaal Archief. En ook daar loopt het storm. De komende tijd zullen dus veel
onopgehelderde vragen een antwoord krijgen. En dan tot slot iets heel anders. Want Zeeland heeft er een Nederlands kampioen bij. Food-influencer Arjan Westraat uit Goes is niet alleen een TikTok-hit. Door zijn zelfverzonnen recept waarbij hij beenham met mango combineert, mag hij zichzelf nu ook landskampioen broodbeleggen noemen. Het is niet dat je er vanaf kind af aan al van droomt van ik wil later Nederlands kampioen broodjebouwer worden. Maar toen ik die wedstrijd zag, toen dacht ik wel, ja, dit is leuk om aan mee te doen. En dat ik heb gewonnen is natuurlijk des te leuker. Arjan overtuigde de jury met zijn beenhambeuker. Een broodje met groente, mango, een heel pakje beenham. Allemaal, ja, het hele pakje. En tortilla chips. Het bleek genoeg voor de winst. Je bent Nederlands kampioen, hè? Ja, dat is... Dat zijn er niet veel, hoor. Nee. Ja, kijk, ze zijn nu aan het schaatsen op de Olympische Spelen, maar hier heb je er ook gewoon in zitten. Dat Arjan goed kan koken was al bekend. Dagelijks deelt hij kookfilmpjes op sociale media. En die worden tienduizenden keren bekeken. Ik begin mijn video's eigenlijk altijd met 2 zinnen die op elkaar rijmen. Ja. Wat zou je dan bij deze doen? Ja, het leven wordt alleen maar leuker met een lekkere beenhambeuker. Of je moet een flinke vleeseter zijn. Wil je dit broodje opkrijgen zonder maagpijn? En om het geheel af te maken, fijn dat je keek naar deze Zeeland de Week.